Omdat de media en de pers vooral minder begaafd is, ja, dat weten we ondertussen wel al. Maar waarom iedereen op zoek is naar een interview met dit rotjoch? Ja, waarom snap ik ook niet, want hij is pittig lelijk. Ja, dat is toch wel... In mijn ogen kun je niet dieper zakken. Na 10.000 Facebookberichten en een stuk of 1.000 strontmails werd er eindelijk één journalist toegelaten om Ace te interviewen. Ik zou eerder aanraden om deze video gewoon weg te klikken, maar ja, het is niet dat je iets beters te doen hebt, dus kijk maar gewoon. Dag Nata, mijn eerste vraag was... Wie is de volgende YouTuber waarmee je beef zal hebben? De volgende YouTuber waarmee ik beef ga hebben is de eerste die mij hyperactieve Mogol noemt. Was de vorige YouTuber waarmee je beef had succesvol? Waarschijnlijk niet. Heb je al een dato voor de volgende beef? Ja. Wanneer? Ja. Maar dat is geen antwoord op mijn vraag. Welke vraag? Mijn vorige vraag. Volgende vraag. Oké, wie zijn je 5 favoriete YouTubers? Volgende vraag. Zou je nog met andere YouTubers willen samenwerken? Jazeker. Wie? De YouTubers waarmee ik wil samenwerken. En kan je daar nog iets meer over vertellen? Misschien morgen. Moet ik dan morgen opnieuw komen? Nee. Het is de bedoeling dat je antwoord heeft op mijn vraag. Het is de bedoeling dat jij goede vragen stelt. Sorry man, maar... Zo werkt het niet. Shut the fuck up. Volgende vraag. Waar zie je toekomst van je kanaal? Ergens in Nepal. Wat is de relatie tussen Acid en Nepal? Ik heb geen relatie met Nepal. Met wie heb je dan wel een relatie? Volgende vraag. Zie je jezelf als een agressieve, ondankbare YouTuber? Ik zie mezelf als social influencer. Wat versta je onder social influencer? Wat betekent social influencer? Iemand die grote invloed heeft op de jeugd die op sociale media zit. Ik ben geen social influencer. Oké. Geloof je in ware liefde? Ja. Ooit al ware liefde gekend? Ja. Kan je daar iets meer over vertellen? Nee, volgende vraag. Distanceer je jezelf wel eens van de problematiek in de westerse wereld? What the fuck? Kan je dat alsjeblieft herhalen? Distanceer je jezelf wel eens... Volgende vraag. Dit is een interview. Ik stel vragen... Nee. Volgende vraag. Gaan we dit interview nog normaal doen? Of ja. Niet? Ja, oké, okay, we gaan okay. Sorry, okay. We gaan het interview normaal doen. Okay. Wie is je grootste inspiratie? Niemand. En wanneer komt er een nieuwe intro? Nooit. Heb je nog tips voor kleinere YouTubers? Nee, echt niet. Stop. Alsjeblieft, gooi even een flesje water. Ja. Doe even. Ja, oké. Okay. Doe. Gooi even. What the fuck, dude? What the fuck? Ja, maar... Ik heb stress, oké? Okay? Dude, je bent 12. Je hebt geen stress. Volgende vraag. Wie is je beste vriend in de Nederlandse YouTube-community? Pof. Kan je iets meer vertellen over jullie relatie? We hebben geen relatie. Oké. Dat is echt niet grappig. Kom er een goede vraag. Ja. Anders mag je nu echt. Ik heb nog één vraag. Vraag. Waar ben je het meest trots op? ...300.000 subs. Dank u. Wanneer? Ja. Dat is geen antwoord op mijn vraag, Nathan. Ja. Welke vraag? Ah, fuck! En mijn eerste vraag was... ...is... Wie is de... What the fuck doe je? Gewoon normaal clean die vraag stellen. Niks speciaal. Maar dat is geen vraag op mijn antwoord. Welke vraag? Dat is geen vraag op mijn antwoord. Dude. Oké. Was de vorige YouTuber waarmee je beef was? Fuck, hoe moeilijk is het om iets te lezen, dude? Maar dude, je spreekt soms... Nog één keer, dat gaat hem hier echt zijn. Dat gaat hem echt zijn. Wie is de volgende YouTuber waarmee je beef zal hebben? De volgende YouTuber is de eerste die zegt dat ik een hyperactieve Mogol ben. Ja! Ja! Dank u.